ABOS voorzitter Martin Atencio, die is er vandaag op een persconferentie de Riverside Kitchen aan de waterkant ingegaan op een aantal zaken welke spelen bij zijn doelgroep en dat is dan woning- en grondzoekenden. Gedocumenteerd is hij op de persconferentie ingegaan op een aantal zaken. Dat dit werk niet een dagelijks werk van ons is. We verdienen niet ervan. Ik wil dat even duidelijk maken, omdat ik vaker hoor buiten van, misschien wordt er geld gemaakt. Ja? En ik ga eerlijk toegeven, mijn leden staan ook hier zo, is dat wij geen kooppercent, te meer meneer Attentie, ook geen kooppercent verdient. Terwijl we dag en nacht dan struggelen. De mensen die je hier ook ziet, zijn ook benadeelden. De meeste hier zijn benadeelden. Er zijn ook belanghebbenden. Als we praten over belanghebbenden, dat zijn het mensen die op zoek zijn naar een stukje grond. Omdat ze geen huurhuizen meer kunnen betalen. Ja, anderen zijn ontruimd. We hebben mensen nu die al ontruimd zijn. Ze wonen nu op straat. Ze hebben geen raad. Anderen zitten met ontruiming boven hun hoofd. Mijn secretaris die ook hier moest zijn, die heeft ook al een deurwaarde exploot nu dat ze moet ontruimen. En dat is wat ik bedoel met, het is een feit dat wij vandaag deze persconferentie moeten beleggen. Zoals iedereen weet, zijn we al maanden bezig met deze regering hoor. Met deze regering zijn we al maanden bezig, ze zitten al een jaar. Ja toch? Met de vorige regeringen hadden we altijd hard getimmerd. Door middel van interventie heb ik toch een oplossing kunnen zien te brengen voor die mensen die ontruimd waren op Sulan. Dat was in 2008. En mensen van Texas, Leiden 20, die waren ook ontruimd, maar we hebben toch een compromis kunnen bereiken. Waar men die gekraakte huizen toch hebben kunnen krijgen. Maar de grondkwestie van daar zijn nog niet geregeld direct, maar ze zijn niet meer ontruimd. Omdat de politiek erin was gaan bemoeien. En we snappen het, want het was verkiezingstijd die periode. Dus die mensen zijn er ook nog, maar die vragen zichzelf nog steeds af wat de politiek voor hun gaat doen. Ik wil wel duidelijk maken dat de Algemene Belangenorganisatie Suriname geen politiek partij is. Ja, de naam zegt het al. We komen op voor de belangen van de samenleving, van het volk. We zitten niet alleen maar met grondenkwestieproblematieken. Er zijn ook andere aspecten die wij ook onze medeleven tonen. Maar dit is een onderwerp die in feite hoog boven vaandel dient te houden. Omdat ik dan even duidelijk wil maken van, wat is de basis van een burger eigenlijk? Jullie zitten allemaal daar, jullie zijn journalisten. We vechten ook voor iedereen. Want wij weten ook dat mensen in huurhuizen wonen. We weten ook dat mensen met 2 of 3 gezinnen in een huis wonen. En je weet wat het allemaal betekent. No privacy en de nagevolgen ervan lopen soms fataal. We moeten even eerlijk met elkaar zijn. Ja? Ik heb ook eerder benadrukt in al mijn betoog dat wij ook voor de politieambtenaren opkomen. Welk zij dan meestal als voetboy voor ons komt staan, voor regeringen. En wij hebben documenten van politieambtenaren die zelf bereidsverklaringen in hun handen kregen en die gronden werden afgepakt. We hebben documenten van politieambtenaren, zowel militairen, die jarenlang aanvragingen doen. Dus dit is eigenlijk een mos. Dat moet gebeuren. Iedereen weet dat wij eerder met de ex-minister, ik zeg ex-minister omdat ik heb vernomen dat ze met ontslag is gegaan. Ja, wij hebben altijd gezegd, wij bemoeien niet met het privé van een ministerie. Dus wanneer wij daar aankomen, is het sec om te dealen. En zo was het geschieden. Dat ze nu met ontslag is gegaan, kunnen wij
onszelf dan niet in gaan mengen. Omdat zij hun eigen werkwijze hebben. We hebben wel achteraf gehoord wat de redenen zijn, maar toch proberen we stil daarbij te zitten. Want ik zeg het nog eens, het is niet onze privé. Ja toch? Maar het feit dat er documenten werd gebracht naar de dienst der domeinen. En ik hoor van wanneer ik praat dat ik dan met bewijsmaterialen aankomt. Ik ga het even voor u oplezen op 22/9/2020. Let wel, we zijn al in 2021. 22/9/2020 hebben wij documenten van benadeelden en belanghebbenden gebracht naar de dienst der domeinen. En daar heb je dan de directeur, met name mevrouw Vitoli. Het is in ontvangst genomen. Ze hebben getekend. Het is getekend door de secretaris van haar, prior Ketura, mevrouw prior Ketura. Ja, en let wel. 22/9/2020 en we zijn nu al op 21. Dan moet je jezelf afvragen hoe lang men met deze documenten al bezig zit. Ja? Even logica nadenken. Terwijl het iets is dat niet eens 3 maanden klaargezet kan worden. En conform de landhervormingsdecreet, ik wil ook duidelijk direct aangeven dat de organisatie niet werkt uit vrije mond. Omdat wij weten dat dit onderwerp, dit fenomeen, juridisch gevoelig kan zijn. Ja toch? Wij werken met de landhervormingsdecreet 1982. Het is niet gemaakt door ons, maar door wetgevers. Die wij dienen te respecteren. En daaraan hanteren we het. En in een van de artikelen is duidelijk geschreven dat indien een aanvrager een aanvraag doet, men binnen 30 dagen al antwoord dient te krijgen. En kijk hier, we zijn al een jaar verder. Een jaar. Ja? De waarheid is soms hard om aan te luisteren, maar dit is reality. Wij werken ook conform de grondwet van de Republiek Suriname. Want elk ambtenaar of elk hoogwaardigheidsbekleder die daar komt aanzitten, legt een eed af. En zweert het volk trouw te zijn. Ja? En zweert corruptieve handelingen niet te plegen. Te meer ook geen gif te gaan nemen. Staat allemaal hierin. Wij werken ook met de universele rechten van de mens. Want wanneer een burger die ingezeten is, dan praat ik over Suriname, ja, wordt ontruimd op een onmenswaardig manier, dan valt het al onder mensenrechten schending. Snapt u? En in de meeste gevallen zitten mensen dan van de kast naar de muur gestuurd te worden. En op den duur worden ze ontruimd. Ik heb ze net een voorbeeld gegeven. Mijn secretaris heeft dit week nog een deurwaarde-exploot moeten ontvangen. En ze heeft hier raad. Ze zit met haar kinderen nu en vraagt zichzelf af als ze voor de tweede keer op straat met haar kinderen moet gaan wonen. Verder nog, en ik ga kort zeggen, wij werken met wetgevingen. Niemand moet ons komen zeggen dat wij dan verhaaltjes hebben gehoord. Ja? En dat wij dan juridisch niet oprecht zijn. En als ik nu verder moet gaan, dit zijn de wetgevingen, als ik verder moet gaan, dan even logica nadenken, een jaar. Terwijl er in de landhervormingsdecreet staat geschreven duidelijk 30 dagen. Deze mensen krijgen niks. Wij hebben dan toen gedacht om een gezamenlijke oplossing, conform de afspraak wat de directeur van het domeinkantoor heeft gemaakt met mijn persoon, met ons, ja, gezamenlijke oplossing. En we hebben dan 3 maanden gewacht. 3 maanden hebben wij gewacht en we zagen dat wij dan niet werden
opgeroepen. Terwijl er een afspraak was dat we samen zouden zitten, documenten van de mensen zouden dan onderzoeken waar het aan stuit dat die mensen niet kunnen komen op hun gronden of dat zij de gronden nog niet hebben gekregen. Wij hebben dan toen een stap genomen naar de president. En we hebben met de president gesproken, ja? Of nee, ik ben te voorbarig. We waren toen gestapt naar de minister. Met name mevrouw Diana Pokki. Ja? En daar hebben we weer een afspraak gemaakt. En het ergert mij nog steeds dat ik dan... U ziet hier zoveel mappen. Als u per map nu telt toch, dan heb je dan meer dan 50 tot 60 documenten. En u ziet hier zoveel mappen. Deze stukken hebben we dan moeten kopiëren voor domeinkantoor. En kopiëren valt niet uit de hemel. Het kost geld. Wij moesten in onze eigen zakken gaan. Maar we doen het naar eer en geweten. En ik heb altijd getracht dat elk ambtenaar of elk hoogwaardigheidsbekleed die zegt ik leg een eed af, hun werk naar eer en geweten doen en niet naar eed en geweten. Want dat zijn twee verschillende onderwerpen. Maar meestal doen ze hun werk naar eed en geweten. Omdat ze de macht hebben en dat irriteert ons. Wij hebben in uit onze eigen zakken documenten moeten kopiëren. En het kost veel geld, terwijl we niks ervan verdienen. We gaan terug naar richting minister. En we hebben eruit gelegd dat we 3 maanden lang niks van de directeur hebben kunnen vernemen. We werden niet meer opgebeld. En er wordt een telefoonnummer aangegeven. Het werd zelf ook aangeplakt daar bij dienst der domeinen. Maar wanneer een belanghebbende belt, of wanneer een organisatie belt, wordt er niet opgenomen. Dus daar hadden we geen andere keus. Zijn we nu naar de minister gestapt. Met name Diana Pokki. Daar hebben we weer een afspraak gemaakt. En wat ik niet begreep, en ik wist eigenlijk niks ervan, is dat de minister en de directeur niet met elkaar boterden. En daar kom ik weer, het is niet een privé, het is niet een bemoeienis van de organisatie. Snapt u? De minister, met name Diana Pokki, heeft weer documenten apart gevraagd. Ik heb het zo net gezegd, weet je hoeveel het kost? En al deze documenten hebben wij apart weer voor de minister moeten kopiëren. Ik heb de vraag gedaan waarom. Want het is haar ministerie. Ja toch? Het zijn haar ondergeschikten. En het boterde gewoonweg niet. Dus ik heb dan toen gezegd als voorzitter, laten we dan een lang verhaal kort maken. We kopiëren weer alles. We hebben het gedaan. De minister heeft haar beleidsadviseur als deskundige ook, met name Earl Sabayu, voor ons gezet. En we hebben gewerkt. Het heeft ons 2 weken lang gekost. Waarom 2 weken lang? Omdat elk document wat u hier ziet, hebben verschillende karakters. Ja? Ze zijn allemaal domeingronduitgifteproblematieken, maar ze hebben verschillende karakter. Met name 1, aanvraag. 2, je hebt mensen met bereidsverklaringen. Je hebt mensen met beschikkingen. Ja? Want mensen hebben bereidsverklaringen gekregen van de desbetreffende instantie. Getekend door een minister zelf. Maar hun gronden worden weer afgepakt. Door dezelfde instantie. We hebben nu ook mensen met beschikkingen. Die mensen lopen decennia's lang rond met beschikkingen. Toch? Maar ze kunnen hun gronden niet vinden. En dan moeten we onszelf afvragen dat wanneer je dan documenten op long term in je handen hebt, wat gebeurt dan met die documenten? Het vervalt. En wanneer het vervalt, dan dien je dan weer een ander aanvraag te gaan doen. En ik heb zo net aan mijn
commissaris gewezen. En dan geeft men de belanghebbende zo'n formulier. Wat er gedaan moet worden als die bereidsverklaringen vervalt. Maar dan ze vragen hunzelf niet af van hoe is het gekomen dat de bereidsverklaring is komen te vervallen. Omdat zij in gebreken is gebleven. Zij houden die mensen hun documenten daar. Wanneer ze verhuizen, dan gaan ze zeggen, ze hebben het verlegd. En zo gaat het dan een stuk door. Die mensen blijven dan met hun bereidsverklaring in hun hand. Ja? Jullie kunnen het zelf bezichtigen als u het zelf wilt. Ja? Ik zeg maar wat, ik geef maar die details. Beschikking. Er zitten mensen met beschikkingen. Beschikkingen. En ze kunnen hun gronden niet zien, niet vinden. Dan vraag je jezelf af, een beschikking wordt opgemaakt. Een figuratieve kaart wordt opgemaakt door een erkende staatslandmeter. Dan neem ik aan wanneer een erkende staatslandmeter zijn werk doet. Dan gaat hij eerst op onderzoek toch? Als het gaat op titel van domeingrond of eigendomsperceel. Als het nog vrij is om dan een aanvraag eraan te gaan doen. En dan aan de hand daarvan wordt er een figuratieve kaart opgemaakt. Is het al bezet? Dan gaat de landmeter jou dan direct moeten zeggen, nee, het is al bezet. Ik kan geen figuratieve kaart optekenen hiervoor. Ja? Ten meer, wanneer een bereidsverklaring wordt uitgegeven, dan wordt er eerst advies gegeven van de DC uit, grondinspectie uit en de domeinkantoor. Indien zij geen bezwaren hebben, dan gaan die stukken die goedgekeurd zijn naar de minister. En daar wordt een bereidsverklaring aangetekend. En daar is de procedure nog niet af, want dan heb je dan de beschikking. En zoals ik eerder heb aangegeven, men loopt met een beschikking, maar ziet hun gronden ook weer niet.